Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten. Deze weken ben we een hele week lang. Alle dagen bij Frieske muziek in Eersterik. Knettergekke oudere jongeren. Ja, je mag het wel weten. In Leeuwarden ben ik een medium. Dat er gewoon mensen zijn die altijd lied gehouden worden. En dat slaagt het maar niet. Want ik ben er nou altijd. Maar kijk, het is wel een hele slimme vrouw. Ze vraagt altijd 100% en dan krijgt ze van mij altijd 10%, terwijl ze maar 5% wil hebben. Kijk, en dat is echt een vrouw, hè. Je bent wel van die doordenkers en ik trap er elke keer weer in. Maar het geeft niks, ik gun het haar wel. Ze verdient het ook wel, hoor. Jawel. Nou, voor de sport moet je wel even naar het voetballen kijken natuurlijk. Maar het is al bekend dat Nederland vanavond met 4-1 gaat winnen. Hoe weet jij dat? Ja, nou, omdat ik ik roep het meestal maar niet te hard. Ja, je mag het wel weten. In Leeuwarden ben ik een medium. Ik voorspel altijd alles goed. En ook deze wedstrijd die voorspel ik goed. Na de wedstrijd komt iedereen bij me en nou, hoe weet jou dat nou? Maar jou weet het. Ja, ik kan ook al een beetje Fries spreken. Voor een Leeuwarder. Dat heb je wel leren. Ja, je mag hier wel wat leren. Hè? Ja, maar nou geloven jullie het niet. Maar na de wedstrijd komen jullie bij me en dan gaan jullie mij vragen van hoe is het met dit en hoe komt dat? En dan kan ik wel antwoord op geven, maar dat doen we niet. Want dan heb ik geen vakantie meer. Volgens mijn voorspelling wordt die jou ook niet beroerd. Nee, jou vind ik gewoon fijn dat ik erbij ben. Want als er nou iets gebeurt met de bus, dan had ik het wel weten. Het is net zo mooi waar. En daarom hebben we het programma omgooid. We beginnen naar het museum. De Swarovski Kristalwelten. Een heuse wraad van kristal. We volgen Joet de Leouters Arnold en Sita Glas. Allemaal zo'n Swarovski-blik hebben ze in de ogen, die vrouwen. Ik weet het niet. Wat zijn jullie? En Pieter Wilkens. Ik ben nog elke dag bellen. Vanuit Maasum. Nou, dat ben ik maar. Elke dag bellen. Hoe is het? Wanneer komt ze weer om? Nou, is mij niet. Ja, ik weet maar wie ervoor. Ze zijn allemaal wennen. Ja, als het allemaal wennen, dan is het wel. Heel het dorp heeft niet op iets sluiten. Ja. Helemaal, en jij Zo'n foto nemen, maar dan gaat hij nooit weg. en dan moet ik zo zeggen, en dan moet ze er bericht nog wat doen. Nou ja, dat is een heel leuk uitje. In de bus wat spelen. Herman heeft vanzelfs wat spelen. En ja, relaxed. En, we hebben in ons stadje, zo hebben ze me verteld, in 2018. Een hele hoop geld voor de kunst en de cultuur, voor de taal en de muziek. Nou, dan hoef ik dit versje nooit meer te zingen, want dan word ik smorende riek. Het heeft nooit wat geweest, het zal nooit wat worden, als stil en wat geboren bent, dan krijg allemaal, het heeft nooit wat geweest, het zal nooit wat worden, als stil en wat geboren bent, dan krijg en in Hagen, het nooit wat geweest, het zal nooit wat worden, als stil en wat geboren bent, dan krijg allerlaatste keer, het nooit wat geweest. Het zal nooit wat worden, als stil en wat geboren. De eerste stop is in het plakje Rattenberg. Hier ben je Lietse 400 meesken en het leidt onder de vierde Iens. En dan is het droog. Ik ga nu voor het eerst en later komen, dat we hierheen gaan. Oké. Ze zijn mijn fysiotherapeut zei je moet een later maken om daarheen even. Nou, een goede zaak. Hij voert steun en hij wil ben kan je zitten gaan. En tas, kan je wat keerpie. Ja, mooi. Mooi, hè? Ja. Mooi. Het idee komt eigenlijk, denk ik, bij Hendrina haar Heidwij. Die weer de eerste keer dat ik mijn vakantie weer direct. En dus de skwanheid van Jacob Lenk, van de hotel-eigenaar. En toen kreeg Jacob wat terug dat ik wil muziek maken.
En toen zeiden ze van, nou, hier dan wel een idee. Ze horen wel een Friesische woche. En ik snapte net wat het bedoelde. Ik zei, nou, het nog wel zo volle zin dat wij als Friese muzikanten hier in Westdorp komen te spelen voor al die Oostenrijkers. En, nee, dat weer de bedoeling. Hè. Dan moest er een busreis met uw fans uit Friesland, die moest dan naar Oostenrijk daar. Maar als er een stadje bent, dan vies ook Pieter Wilkens het leukst? Ik wel. Pieter Wilkens, die er ook bij dan? Is Pieter Wilkens die man met die een beetje die Elvis-achtige look heeft? Ja, die vind ik wel leuk zingen, ja. Maar hij lijkt me meer een rock'n'roll man toe. Ja, wat ik nou toen van hem gezien heb, dan denk ik van, nou dat past helemaal niet bij die man. Nee, het lijkt me meer iemand toe die lekker van swingen houdt en rock'n'roll zingt. Maar hoe vies je dat nummer, het nooit wat wees, dat je nooit wat worden dan? Is dat van hem? Ja. Dat vind ik een heel mooi lied. Ja? Ja. Maar klopt dat dan? Nee, dat klopt niet. Want zijn eigen woorden die halen hem nou weer in. Nou, ik bedoel, Cambuur die heeft het geweldig gedaan. En vooral zoals bijvoorbeeld gisteravond hebben wij die wedstrijd gezien dus van Brazilië tegen Duitsland. Nou, we weten wat voor gevoel Brazilië nou heeft. Nou, datzelfde gevoel, dat had DKV toen ze bij Cambuur wegkwamen. Het liep het wel of de Friese muzikanten van deze muziekreizelkoor hield iets meer op ziekje in projecten. Jeder al met het Fries Jongensgala en ook voor de tweede keer de muziekreis. Waarom? Nou, we nemen meer het lot in eigen hand. En zo als dingen organiseren wordt, dan kiest alles zelfs net. En als dan geerwerkers met collega's, nou, de ene is er wat beter in, de andere is er wat beter in, of heeft er wat meer ervaring mee, of dat leidt hem beter of zo. En dus dan kiest het wat verdelen. Nou, hij doet dat, zij doet dat. En dan kiest maar ook een heel soort dwang. En de droom is ik wel wat dream. Het is ik wel een beetje dat we er wat een traditie van maken willen. Help het Fries geleerd de toekomst in. Plaatje. Maak hem er toen tegen mij. Ja, ik weet het. En de bier. En de bier is dan waar? Even indrukken, zei ik. Oh, ja, ik ben... Ik ben ook echt een vrouw, hè? Jou luisteren ook niet. Ze luistert nooit. Nou, probeer. Cheese. Zie je, ik zei toch dat ik hier eerder was geweest? Die is leuk. Oh, en dan ben ik dat zeker. Wat voor man is Arnold? Nou, raad maar. Ik kan spreken raden, hè? Een grapjas van hier tot Gunde. Hey, en waarom ben je op dit reis genomen? Waarom ben je op dit reis? Ik wil het wel een keer metmaken met Anneke Dalma en Griet Wiersma en de muziek, hè? Ja. Want ik ben hier natuurlijk al 10 keer in Oostenrijk geweest. Ja? Dat kijk een stuk of 15 keer of zo. Dus nou, en dan wil ik er wel eens met de Friese muziekfeest met. Ja. Ja. Komt mooi uit. 2 vliegen in 1 klap. Ben je Friese meer altijd muziek. maar de busreis? Ja, wat anders drinkt niet. Nee, wat dan? Dan valt hij in slaap. Oh. Ja, echt. Dat durf ik niet. En vliegen? Dat durf ik weer niet. Dat durf ik weer niet. Maar daar voor de bus. Dus ik vind Nou, is ook wel leuk toch? Ja? We vermaken ons wel hoor. Oh ja, zo, het is natuurlijk wel, je wil als muzikant wil je wel aan het werk blijven zelfs. Heb je mindere tijden. En dan is het een kwestie om zelf dingen te organiseren. Maar daar zit net echt onder scharen. Dit is voor u wat meer een werkvakantie. Ja, hier worden we net rijk van. Hier worden we net rijk van. En dit is kost tot aanwonen. Waarheen met jou hoor, dat je op vakantie bent? Waarheen met zo, nou wij praten niet zoveel hoor. Nou praat hij 100 uit hè. Zij heeft het meestal over dingen die ze kopen wil en ik heb het meestal over de dingen die we niet kopen gaan. Dus, en daar vullen we meestal wel de hele dag mee. Is een beetje dat inhoud? Nee, dat heeft ze niet hoor. Nee. Maar kijk, het is wel een hele slimme vrouw. Ze vraagt altijd 100% en dan krijgt ze van mij altijd 10%, terwijl ze maar 5% wil hebben. Kijk, en dat is echt een vrouw hè. Die ben van die doordenkers en ik trap er elke keer weer in.
Maar het geeft niks, ik gun het haar wel. Ze verdient het ook wel hoor. Jawel. Het is wel een leuk meisje hoor. Zo nu en dan. Mijn collega Halbe Pieter kennen net hoe dat mensen bukken voor de camera. En nou is het hem genoeg. Eén ding. Jullie hoeven niet te bukken. Gelukkig gaat de reizigers begrip van de situatie. Ja, zeer zeker. Maar ja, dat is best een jonge jongen, hè. Ik bedoel, voor oudere mensen, hè. Dat is dan net altijd even leuk voor jou, hoor. Heeft er geen probleem met mij? Nee, maar hoe gaat het? Dat weet ik net. Ja, dat bedoel ik net. Ik gewoon weer normaal weer rond, dus... Ja, dat is haar. Maar Elisabeth zei ook wel eens, nou, wij vinden het hartstikke leuk met oma mee. Ja. Nee, maar ik vind het echt, hè, want ik vond die busreis gewoon die zelf. Hij is toch een leuke meisje om heen. En al die verhalen, hè? Ja. Ik wist dat je heel verhaal hebt. Ja. Maar iedereen in die bus die had een verhaal. Ik weet het. Dat is best wel mooi. Dat is leven. En het doet me wel goed, hè? Dat, Ja. om die verhalen te jaren van Noor. Dat helpt wel, bedoel Ja, je wel. het stimuleert Ja. mij. Ja. Dat ik er net alleen nog sta vast in. Maar dat is met de zingerij ook zo. Ja, hè? Wanneer dat aan het zingen binnen. Ja. En er hoeft niet meer te galen, maar dat is alleen maar luistert naar de tekst. En dan weer lekker Perry Goulden. Is het zo? Ja, wist je wel wie? Nou? Doerde, zijn vrouw. Ja. Is die goed? Ja, is zo goed. Ja. Dat liedje zong uit Ouders Huis, wist je wel? Dat zong aankomers. Ja. Goelden ze en toen dacht ik, ik moet hem ook even slikken. Het is mij weten zo zielig in de soes. Der wordt ik om haar knebbel in die mijn ouders soes. Nou ja, maar. Dus Ja, maar ja, het wil niet zeggen dat je dan ook ophouden moet met leven. Hè? Je moet wel mooie pleziertjes maken. En als je een leuke vriendin hebt waar je mee kan optrekken. Ja, wij hebben het samen heel goed. Ja, nou dat is het belangrijkste. Ik heb al heel vroeg allemaal verloren. Dus, Nou, dan komt wat steun aan elkaar. Allemaal prachtige kristallen sculpturen met licht en geluid. Er zijn 14 kamers gemaakt daar. En die zijn onder andere gemaakt door Alexander McQueen, door Todd Boontje en Brian Eno. Nou, het is onder andere een muzikant. Roxy Music is er leuk begonnen. Maar hij heeft hele mooie platen geproduceerd vooral. Hij heeft ook YouTube geproduceerd. Maar als klein jonkje heb ik nog in Leeuwarden gewoond. In die flatjes 3 hoog, Verleerdestraat. Oh ja, ja, die ken ik. En mijn paake in Massum die was timmerman. Ja. En toen hebben ze een huis gebouwd in Massum. Dat was toen nieuwbouw. En daar hebben we toen heen verhuisd. Het reinde en de boeren wien fanatiek maar de jarren. Er hong een strontlucht. Ja, dit is nog maar de helft van wat ben er ook, joh. Saruk Kristal. Saruk Kristal, ja. Die associatie gaat er nooit meer aan. Nou, kijk eens zo mooi. Doe maar staat veel. Maar eens kijken hoe mooi. Kijk. Nou, Arnold, dit is... Dit is bekend terrein, zeg dat maar ja. Ik dacht, dit is mooi. Dat is ook wel mooi. Maar als je hier al 8, 9 keer bent geweest, dan is het wat minder. Maar de eerste keer is altijd wel indrukwekkend. De vorige keer toen we hier waren, was dat ding helemaal kaal, die kop. Er was nog geen groen erop, hè? Mag ik dat doen? Nee,
Dan is het wel even een mooie foto van mij en mijn sterren. Hè? Als je hem ingedrukt houdt, dan klikt hij. Goed dit? Ja, mooi hoor. Oh. Dichterbij halen, stap je buik Ja. op. Also hat er Zentrum der Glas- und Kristallschleifindustrie. Und dann der Swarovski hat eine Maschine hervor. Ze vertelt nou dat al het kristal wat hier gemaakt wordt eigenlijk geen echt kristal is. Zou het wel echt kristal wezen, dan zou er geen berg meer in de wereld overeind wijzen. Het is een legering van plastic en het andere willen ze niet vertellen, want dat is geheim. Dan kunnen we hier wel gaan blijven staan, maar dat doen we niet. We lopen mooi verder. Het zijn volgens mij allemaal bloesjes van Gerard Joling. Kijk, hier komen ze allemaal voorbij. Het is best wel leuk. Als je erbij kan, mag je één houden. Ik probeer het wel af en toe, maar het is nog niet gelukt. Nou, hier hoef ik helemaal niks meer over te zeggen. Het spreekt vanzelf. Ik zou zeggen, zie maar even. Als een vrouw en een man douchen, worden ze één. Dan viel het vertrouwd, als in zijn eeuws deen. Zij houdt haar oor, hij laat geen eer om haar mul. Ze kennen de betingst, de regels van het spul. Als een heik en een zeik, als een prins mooi zijn bruid. Als wie het een belofte van de eeuwigheid. Als wie er niet te redden, wie het altijd zeggen. Als een vrouw en een man douchen, worden ze één. 2009, 2010, 2011, dat waren net mijn beste jaren. Dus ik heb een minder tijd achter de rug. En ik heb het idee dat ik er nog aardig weer bij opklim. Als een vrouw en een man doen ze, worden ze. En welke is dan ook periode? Nou ja, schiering. En alles wat er achterbij komt. Maar ja, als je dat bent, elk huisje heeft zijn kruisje, hè. We krijgen al eens klappen. Hoor. Maar ja, je moet er wel mooi delen, je moet er wel maar redden, je moet wel verder. Nou, dat gaat toch wel aardig goed. Komt-ie. Zo. Als ze wat ziet en ze wil het hebben, maak ik er een foto van. En dan kan ze het mee naar huis nemen. Als een vrouw en een man doen ze, is er geen strijd. Ze glimken en strelen, ze ben enkel bleed. Ze hoeven niet te sissen, ze schuggel koron. Lief je lief, geen poha, je verlet van vertoon. Ik wil eigenlijk een cd opnemen dan. En dan hoop ik die kleur te hebben voor het Fries Jongensgala. Misschien kan ik hem daar presenteren. Nou ja, dat is zo aardig zoals dat slagen. Dus genoeg te doen. Nou, ik heb als titel, denk ik, The Lights in the Phoenix. En daar komt ook een nummer op te staan dat ze heet. Ja, Paak, een mooie trouwjurk voor je nieuwe liefde. Ja, hè? Maar geen Ja. Nou, achteraf, zei ik. Ik heb eigenlijk nooit wat oors worden als muzikant. Alleen dat wist ik nog net door de conditionking niet. Terwijl de jaren heen, dan kroop het bloed dags dat het net geen kan. En dan is het moeilijk om daarnaast, voor een zeeman is het ook moeilijk, zeker jadder, in jaddertijd,
om er een relatie naast te houden. Het zou er wel willen, maar ja. Het is moeilijk om te doen als je als muzikant bent. Dat is wel eens moeilijk, ja. Ja. Vooral denk ik van de andere kant, of van de andere helft. Je krijgt een soort aandacht. Mensen horen die altijd aan, mensen willen even maar die praten. En het is eigenlijk heel positief. Maar het is voor de pater net altijd helemaal leuk. Ja? En als ze me bellen voor een putje, dat gaat altijd voor. Dat is je werk, dat gaat altijd voor. En in principe is het gewoon hardsteen wat uit België komt. En als je dan goed ziet, dan zie je de kleine fossielen, die zie je nog in het gesteente. Het zijn allemaal fossielen. En het is gepolijst. Maar dat is alleen nog wel. Is dat moeite om mij te Zo'n steen is niks waard, want het is veel te zwaar om te dragen. Dan loopt het helemaal verhoogd. Dus zo'n steen is niks met. Paken dat het gewoon een hele hoop geld kost en het levert niks op. Jou lopen er nou voor langs. Dit kost waarschijnlijk 2400 euro. En jou hadden er nog niet 2 seconden naar kijken. Nou, nee. Paken, je kan er helemaal niks met. En hier wil ik helemaal niet over praten. Nou, en dat koop je dan voor 2.000-3.000 euro. En dat zet je in de kast en dus is er nooit meer om. Nooit meer om. Nee, dat is al. En op een gegeven moment dan komt een opkoper en dan gaat het naar de kringloop. Dat is een leuk ding. Ja. Ik ken het altijd dat het zo leuk blijft. Zo. Dat is een compliment. Ja. Vaak al wat zien? Ja, maar dat is met de door. 100 euro, maar ja, wat moet je met al... Dat koop je toch? Maak het maar. Maar wat moet je nou met al je geld? Dat doe je gewoon om. Ja, Nee, niet een buurvrouw of een... ja, dat doe ik maar eens. Oh, dat Nee, niet voor de buurvrouw? Nee. Ach ja, meestal met buurvrouwen. Kijk, ik zeg hoe zoener wie ben. Ja, meer gevreden. Ja. Verdubbelt je op de eerste rang. Je voelt wat het jongen? Ja. Dat is toch hartstikke mooi? Ja, dat is Ja, zo. dat kunnen we weer hebben. Maar ik ga een keer met Jan, die doe ik nooit hoor en dan komt ik net neer van de plak. Nee, bij mij ik zo. Nu al 40 jaar oud, dus dat komt net uit. Mooi te pensioen? Nee, is het Swarovski of? Nee. Nee, maar kreeg toen is hartstikke geboren mensen. Van een vloeiende stroom, van een schip dat goed rent, zonder invloed van... Toch wel leuk, maar deze keer hebben we wel weer iets gehaald. Maar dan specifiek voor mijn dochter. Die leent af en toe wel eens wat van mijn vrouw. En nou ja, wij hebben gezegd, nou kopen we iets voor jou en niet voor onszelf. Dus het was even zo goed toch wel weer een geslaagde middag. Ja. Wat ik dan wel, want ik moet altijd wat zeuren natuurlijk. Hè. Wat ik dan wel spijtig vind is dat het proces, dus de fabricage van, hè, hoe sliep je ze, dat kristal en zo, ja, daar krijg je niks van mooi. En zo, dat vind ik dan wel wel interessant. Zoek mooi weer naar Friese muziek in Eersterijk, want er is merken bij het hotel. En daar is van alles krijgen. Of achteroer drukken. Zeg er even wat water in, hè? Die man die snapt er niks van. Zeg wat denken, die verrekte Hollanders. Bevolg je Foekje Bauma. En Griet Wiersma en Anneke Dauma. Beetje shimma zijn zin, een beetje bij de brievenbus. Zoek mooi weer naar Friese muziek in Eersterijk.